De partoeren van Marije Hiemstra en Nienke Sibrandi worden sjoen als de outsiders op de PC. Bij de partoeren had dit seizoen 2 kransen woen. Doch kennen we Marije Hiemstra en Imke van der Leest ook als favorieten beschouwen. Vorig jaar winnen ze nog de winnaar van de PC. Ja, nou ik geloof net dat wij voor de favorieten winnen. We hebben net de meeste kransen dit seizoen. Maar Marije en ik hebben wat te verdedigen en gekeken dat er leuk in maait, denk ik. Geke de Boer is in het plakkaam voor Aukje van Kuken. Vorig jaar nog koninginnen op de PC. Begin dit jaar houden Van Kuiken op met keertsen. Ze hier alles al woen en wil graag oren dwaan. De Boer is de jonge vervanger die het bij haarzelfs nog wel verbeteringen zocht. Voor het werk, wat snel naar de bal. Ik wacht meestal wat aan. En misschien mijn opslag wat harder. Dat is het enige, ja, dacht ik. In Akrum zitten de vrouwen op de beslissende punten net mooi. In de eerste omloop zijn Joukje Couperus en die giet het gelijk op. Maar de scherpte mist bij de titelverdedigers. Bij 4 van mijn zijn Hiemstra mooi size gelijk op het deer. Hiemstra slaagt dan zelfs op. En als die bal uitgaat, kunnen Hiemstra en die douchen. Maar tegen op de PC is het spul van Hiemstra en die nog te wisselvallig, zoals jocht ik gekeken. Soms pak ik het krijg net, soms krijg ik wel. En meestal krijg ik net, dus dat is wel jammer. Daar loopt eigenlijk gewoon onder lietse dinkies. En dat, dan verliezen we. Het kan elke dag wel weer oors wezen. Het is misschien wat makkelijk zijn, maar in het waaien klap het wel in één keer. En het is ik maar kijk wat de tegenstanders doen, daar reken ik net altijd invloed op. En had je zelf lekker stint de bal in en wat wil goed komen. Het is de vraag wat Hiemstra waans die lekker balje kan. Ze had last van een schouderblessure en daardoor is ze net voluit gaan. Maar ook graag zien slaan. Maar dan mist dat toch krijg dat lietse bitsie. Dus dat is wel, balen. Gewoon, dat is net die 100% Jan kist. Was het wel wist Jan of kist Jan en dan, Want dat is vorig jaar hij dus ook de PC won. Nou ja, dat wordt natuurlijk graag werd, denk ik. Ja, natuurlijk. Je hebt wel een titel tot verdediging, maar de andere partoeren ben ik hartstikke goed. En alle partoeren draaien wel wat. Dus wat dat betreft, dat kan een mooie dag worden. Ik denk dat het heel spannend wordt wie de winnen zal. Hiemstra won verliezen hier de finale van die oren-outsiders. De zusjes Wiljo en Nienke Sibrandi en Maaike Ozinga. Betreffen ze in de tweede omloop als ze strijden om een plak in de hele finale. Dat doen ze zijn de PC-favorieten van dit jaar, Lisette Wagenaar en die. Een drege partij. Het partoer van Nienke Sibrandi komt al rap op een F te staan. Het spul van Sibrandi en die is te wisselvallig. Het partoer komt 4 van mij en achter. Nienke slacht op van de zijkant en dat pakt goed uit. Ze komen weerom, want 4 van mijn fjouwer. Maar het is te let. Bij 4 van mijn fjouwer slag het net voor de deur te komen. Ze vliegen eruit, zijn de favorieten van komende Waansdie. De Sibrandis balen ervan. Het pergroen net en mijn opslagroen net. En later begon mijn opslag wel wat erin. Ik moest eerst wat ziekje maken, het is een pikker opslaan. En toen ik weer. En ja, als we dan de draai hebben, dan gaat het lekker, maar het is weer wat let. Dus ik kwam wat let op gang. Dit is wel een beetje hoe het in het seizoen gaat. Soms gaat het goed, dan keertsen we eigenlijk foutloos. Het gewoon stabiel keertsen en gewoon constant binnen. Keertsen, mooi grut keertsen en dan pakken we ze maar de opslag weer net volle boeten. Dan gaat het goed. Dan winnen we en een keer week van Venna zou winnen. Net steende het verlies joggen de zusjes komende waans die mooi vertrouwen in de midden. Het is een dag apart, dus het is nooit te seizoen. Favorieten kunnen er uitslaan worden van eerste klaspartour. En dat is natuurlijk het mooiste, dus daar hopen we op. Als we goed keertsen, focus erbij, weinig fouten, dan kunnen we heel veel komen. Maar als we fouten maken en de kop hingen litten of leuk worden, dan verliezen we gewoon heel simpel.